Goedenavond allemaal, van harte welkom bij weer een nieuwe uitzending van het Alzheimer Café. Vanavond weer fijn met Catherine, welkom. Ja, dank je. Ik vind het ook wel weer fijn. Hoor. Ja, ik vind het ook fijn dat je er weer bent. Nee. We gaan het vanavond hebben over weerstand bij medische handelingen bij mensen met dementie. En we hebben twee leuke gastsprekers. Bij ons is Babs Otte, mondhygiëniste, en Yvonne Peters, laborante. Jullie mogen je zo even voorstellen. Ik begin met Babs. Babs. Ja. Hi, Vertel Babs eens. Otte. Ik werk inmiddels al bijna 10 jaar voor de zorggroep eigenlijk. En ben eigenlijk begonnen met een eigen praktijk binnen de zorggroep. En kom op heel veel woongroepen, voor zowel somatiek als op de PG-afdeling, dus psychogeriatrie. Je komt op veel woongroepen, zeg je. Kom je ook wel eens bij de mensen thuis? In het verleden heb ik dat wel eens gedaan. Zeker omdat ik de mensen van hulp bij dementie ook wel lesgegeven heb. En ik heb ook wel aan een project meegewerkt waarin mensen konden inschrijven om eigenlijk bezoek te krijgen van zowel van hulp met dementie als dat de mondhygiënist dan meekwam om te kijken naar de mondzorg, hoe dat ingeregeld was. En dat is in het kader van zorg aan huis. En dat heet het Mondzorg Beter project. Ja. Oké. En mondhygiënisten, wat is nou het verschil tussen een mondhygiëniste en een tandarts? Nou, mondhygiënisten zijn vaker preventief ingesteld. Dat wil zeggen dat wij er eigenlijk voor zijn om te voorkomen dat je gaatjes krijgt, voorkomen dat je tandvleesproblemen krijgt. En ze leggen vaak ook uit hoe je je tanden en kiezen het beste kunt verzorgen, waardoor je eigenlijk oud kunt worden met je gebit. Mm-hmm. En hoe word je dan ingezet? Is dat op doorverwijzing van de tandarts of kunnen mensen zelf bij jou terecht? Ze kunnen bij mij zelf terecht door een afspraak te maken, maar mensen van de woongroepen, daar krijg ik altijd een verwijzing van. Van de specialist oudergeneeskunde. Dat kan ook zijn van de woongroep zelf of op verzoek van familie. Ja. Ja. Hey, en hoe gaat dat dan? Dan kom je op zo'n woongroep binnen. Wij richten ons hier eigenlijk specifiek op mensen met dementie. Hoe gaat dat in zijn werk? Hoe stel je je voor, zeg maar? Nou ja, nou in de coronatijd is voorstellen al heel erg lastig. Ja. Want zoals je al ziet, ik heb een mondkapje, gaat er dan op. Ik heb een scherm, sowieso al als ik binnenkom. Ik heb een koffer bij me waar eigenlijk allerlei spullen met laadjes, waar ik de spullen in nodig heb. Die zitten hierin. En alles is in zakjes meegenomen en verpakt. We proberen mensen te verleiden, laten we het daar maar op houden. Mm-hmm. Verleiden tot mondzorg. En je kunt wel zeggen van de tandarts of de mondhygiënist is er. Dan wordt er vaak wel wat gemopper. Maar het belangrijkste is als ik zeg van, goh, ik kom voor u om uw tanden en kiezen schoon te maken. Zodat u een frisse mond krijgt. En vaak is er dan ook wel een grapje maken, contact maken met mensen. En iedere keer als ik, ook al kom ik om de 3 maanden op een woongroep, is het elke keer weer opnieuw kennis maken. En het contact maken met mensen, dat maakt of het succesvol wordt of niet. Mm-hmm. Er zijn ook dagen dat ik kom en dan lukt het echt niet. Dan is het petje een beetje verkeerd, staat dan. En dan kom ik een keertje terug. Ja, het is niet zo dat ik ervan uitga op het moment dat ik op de woongroep kom, dat het ook altijd maar lukt. En heel vaak wel. Maar ja, waar let jij eigenlijk op als jij iemand bejegent? Dus als jij naar iemand toe gaat, om inderdaad te kijken of er een fris mondje gemaakt kan worden? Nou ja, weet je, het begint er al mee dat je samen met de verzorgende gaat. Hè? De verzorgende kent de meneer of mevrouw het beste. Dan komt de introductie en dan vraag ik aan ze, goh, ik kom voor u. En dan, ik ben heel vaak gericht, zie ik mezelf toch door de mimiek en handen te gebruiken, niet te veel opdracht te geven. Ik kom voor de mond. En dan moet je ook even wachten dat iemand ook antwoord teruggeeft. Of je aankijkt of contact met je ogen maakt. Op het moment dat je zegt, oh mevrouw, hup, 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 zo gaan we het doen. Ja, dat gaat gewoon niet lukken. Je zult ook hun moeten uitnodigen en er een reactie van krijgen. Er zijn mensen waar de reactie nog steeds redelijk goed van is. Maar er zijn ook mensen die in een rolstoel zitten en je maar aankijken. En dan moet je toch afwachten dat die uitnodiging aankomt.
Mooi is dat. Ik hoor dat jij heel erg aanpaste aan het tempo, zeg maar, en van de persoon voor je. Ja, en ook kijken. Weet je, op het moment dat je... Vroeger, toen ik de eerste keer binnenkwam, is dat heel anders dan nu. Je weet dan een beetje wat je moet verwachten en je kijkt naar mensen. En soms lukt het niet om contact te maken over de mond, maar over iets anders. Oh, wat heeft u een leuk jurkje aan? Of, oh, wat zie ik? Wat heeft u daar? Oh, hier zijn nagels mooi gelakt. Weet je, het gaat om het contact maken. En zodra je dat hebt en oogcontact hebt, dan kun je ook weer verder in het verhaal. En weet je, mondzorg lost niet op als mensen boos worden, als ze niet willen. Dan moet je op dat moment even gewoon stoppen en op een ander moment weer proberen. Want ik moet, voor mijn gevoel, in die mond kijken, zorgen dat ik het schoongemaakt heb. En dat komt toch instrumenten bij kijken. Mm-hmm. En in de no time van 20 minuten moet ik het geregeld hebben. En dat is een lastige opdracht. Maar je bent wel bezig van, God, kan het nog? Weet je, tot hoe ver is de grens dat je dingen doet? Mm-hmm. En het moet ook zo zijn als ik weg ben, dat die persoon waar ik mee aan de slag ben gegaan er ook geen last van heeft. Het moet niet zo zijn dat ze het idee heeft dat de hele dag van, God, wat me vandaag is overkomen. Dat ook de verzorging die daar zit er last van heeft dat ik geweest ben. En dat is eigenlijk de balans waar je elke keer op zoek naar bent. Een uitdaging. Ja, precies. Ja. Hey, en je zegt, ik geef veel tips en adviezen. Mm-hmm. Die geef je wellicht ook aan de mensen zelf. Maar geef je die dan bijvoorbeeld ook aan mantelzorgers? Of kun je daar ook wat voor doen? Nou ja, een mantelzorg. Kijk, belangrijk is altijd van wat zijn ze gewend om te gebruiken. Nou, als ze elektrisch gaan poetsen, zo. Gewoon elektrisch poetsen, zo lang mogelijk volhouden als ze ook eigen tanden en kiezen hebben. Als je met een handtandenborstel poetst, nou ja, dan het liefst een tandenborstel wat zacht is. Want als je bij iemand anders in de mond poetst, dan is dat altijd harder. Dan voel je niet hoe hard je poetst. Ja. En als er dan ook nog een borstel bij komt die nog erg hard is, dan maak je wel het tandvlees kapot. Dat betekent ook dat het afweergedrag van mensen ook wel wat groter wordt. Dus zorg ervoor dat je altijd een zachte borstel hebt. Als je protheses en dergelijke, nou, dan is het beste om met een protheseborstel het schoon te maken. Liefst gewoon met een gewone zachte zeep of afwasmiddel. Daarmee iedere dag schoonpoetsen. Zit daar kalk op. Dan is het verstandig om 's nachts te weken in water en gewone azijn. Zodat de kalk er ook vanaf komt. Ja. En dat ook een paar keer herhalen. Wat is eigenlijk het grootste probleem bij de mensen waar jij komt? Nou, dat vaak al heel lang niet meer naar de tandarts is gegaan. Dat er heel veel tandsteen zit. En op het moment dat er tandsteen is, dat is net als kalkaanslag, wat je ook in je waterkoker vindt. Zodra die kalkaanslag op je tanden zit, dan kun je heel hard gaan poetsen en schoonmaken. Maar dat helpt gewoon niet. Dan blijf je dus eigenlijk altijd heel veel bacteriën in je mond hebben. En ik vergelijk het altijd maar als koraalriffen. Als je heel veel koraal hebt, dan heb je heel veel vissen. Nou, als je heel veel kalksteen in je mond hebt, heb je ook heel veel bacteriën. En die zorgen er eigenlijk voor, als die te lang blijven zitten, dat je daar bloedend tandvlees van kan krijgen en gaatjes. Ja. Kun je dat weghalen, tandsteen? Ja, dat haal je dus met instrumenten weg. Met, wat is het? Een elektrisch apparaat hebben ze ervoor, maar dat gaat niet werken op de groep. Dan moet ik achter de mensen aanrennen om te laten zitten. Maar dat gaat toch echt niet lukken. Nee, dan gebruik ik handmatig. Ja. En ja, goed. Al is het met zingen, al is het met gezellig kletsen. Als we maar iedere keer een tandje meer schoongemaakt krijgen. Dan, zodat het ook een frisse... Ja. Want er kunnen ook echt wel abscessen ontstaan. Hè? Ja, en door tandsteen en dergelijke. De ademlucht die gaat gewoon ruiken. En als mensen geknuffeld willen worden en straks als coronatijd weer voorbij is, dan mag het weer. Dan is het wel fijn als iemand niet uit de mond ruikt. Ja. Is dat een tip ook voor mantelzorgers en voor verzorgenden? Van als mensen uit de mond gaan ruiken, dan kan er wat aan de hand zijn. Ja. Zijn er nog meer dingen waar de omgeving zeg maar op kan letten? Want ik kan me voorstellen... Als mensen minder goed gaan eten en drinken. Ja, okay. Als mensen ook onbegrepen gedrag vertonen. Met name als ze 's nachts aan het rommelen zijn. Want mensen die kiespijn hebben... Mensen die kiespijn hebben, die hebben vaak dat ze 's nachts onrustig zijn en kunnen gaan wandelen. En overdag valt de pijn vaak wel mee. Maar als de afleiding voldoende aan. Ja, precies. Ja. Maar als het 's avonds is...
Dus kijk dan ook eens een keer in de mond. Want dat zou ik wel het advies geven. En aften, die hoor je ook wel regelmatig. Ja, dat zijn blaasjes in de mond. Als de weerstand gaat verlagen. En dat kan door griep of iets anders zijn. Maar ook doordat mensen minder goed eten. Dan kan het zo zijn dat je blaasjes in de mond krijgt. En dat kan wel heel veel pijn doen. Daar kunnen we weinig aan doen. Mondverzorging is wel belangrijk. Want hoe schoner de mond is, hoe eerder het geneest. Ja. Als je het goed vindt, gaan we nou eens naar Yvonne Peters. Nicole zei al van, jij mag je ook verder voorstellen. Dus ik zou zeggen, neem de kans waar. Ja, ik ben Yvonne Peters inderdaad. Ik werk nu 6 jaar ongeveer voor Vicurie. Ik ben laborant in de buitendienst. We gaan bij de mensen thuis bloed prikken en mondsmateriaal meenemen. Urine, feces wordt meegenomen. En daar komen we inderdaad ook heel vaak dementie tegen op woongroepen, maar ook in thuissituaties. Kom jij nou veel in thuissituaties, Yvonne? Dat is hoofdzakelijk dat we in thuissituaties komen. We gaan overal naar de mensen thuis. En mensen blijven steeds langer thuis wonen. De mensen worden steeds ouder thuis. Weliswaar met mantelzorgers vaak. En daar komen we inderdaad regelmatig mensen met dementie tegen. Ja. En hoe gaat dat? Kun je dat aanvragen dat er thuis bloed wordt geprikt? Of is dat op speciale verwijzing? Of... Ja, als mensen niet meer in staat zijn om naar het ziekenhuis te komen, dan kun je dat bij een huisarts of bij de specialist waar je bloed moet laten prikken. Daar kun je dan aanvragen om een thuis te willen laten prikken. En dan wordt dat door hun doorgegeven bij ons bij de planning. En die plannen het in om thuis geprikt te worden. En hoe weet je nou wat je moet prikken? Ja, er zijn een aantal soorten formulieren. Er zijn huisartsenformulieren, er zijn specialistenformulieren. En daar staan de aanvragen op. En wij moeten dus weten van als er een creatinine of iets geprikt moet worden, welke soort buis wij ervoor moeten gebruiken. Ja, want je hebt verschillende groottes en buisjes, maar ook met kleurtjes, wat ik wel eens gezien heb. Ja. En dan weten jullie van, oké, bij dit formulier wordt dat gevraagd om dat te prikken. Vitamines onder andere, denk ik, hè? Vitamines, het HB-gehalte, er wordt heel veel... Want feces, dat is ook eigenlijk poep, hè? Ja. De poep van de mensen, om dat te laten onderzoeken. Ja. Maar je komt in de thuissituatie en daar werd Babs ook al gevraagd van hoe ga je dan te werk? Want ik kan me niet voorstellen dat je meteen binnenkomt en begint te prikken. Nee, het kwam heel veel overeen met wat Babs inderdaad vertelde zojuist. Wij komen dus inderdaad niet met heel veel bravoure binnen als je weet dat er iemand met dementie woont. Vaak zijn het ook dezelfde mensen waar je naartoe gaat. Dus dan weet je al, dat is iemand met dementie. En daar is een mantelzorger bij. En, dus wij komen meestal ook wel rustig binnen. En goedemorgen. En ik kom even een beetje bloed prikken bij u. En ik heb een witte schort aan. Dat is heel herkenbaar vaak voor de mensen. Mensen hebben hun hele leven heel vaak al bloed laten prikken. Dus ze weten het en ze herkennen het vaak wel. En ik heb ook vaak dat als ik bij mensen kom waar je al vaak geweest bent, dat ze jou herkennen. Dat ze zien van, dat is goed. Dat het al wat makkelijker maakt om inderdaad die aanzet te maken. En hoe ga je dan te werk? Ga jij zelf zitten? Ga je voor iemand zitten? Hoe pak je dat aan? Om iemand, want je geeft het eigenlijk al aan. Je moet iemand op zijn geruststellen, zeg maar. Als het echt iemand is inderdaad die gerustgesteld moet worden. We hebben een klein koffertje bij ons. Dat zet ik dan een beetje aan de zijkant op tafel neer. En dan ga ik eerst eventjes zeggen van wat ik ga doen. Ik ga even een beetje bloed prikken. Ik doe even een strak bandje om uw arm. En dan neem ik een beetje bloed af. Vindt u dat oké? Als ze het er niet mee eens zijn, dan schakelen we vaak tenminste de mantelzorgers, die zitten er meestal wel bij. Als ze echt niet willen, dan springen die wel vaak mee in de bres van, je moet je eigenlijk wel laten doen. Het woord dokter is vaak ook
een codewoord, want de dokter is voor oudere mensen vaak heel belangrijk. Ja. Kijken ze nog tegenop, bedoel je? Kijken ze nog tegenop, ja. Als je zegt van ja, maar de dokter wil graag weten of dat u nog gezond bent. Of dat het allemaal goed gaat met u. Dan is het vaak ook wel goed. En mensen die echt helemaal weigeren, en waar het met alle overredingskracht niet lukt, nou, dan gaan we. Dan zeggen we van... Dan blijf je niet aandringen, dan heb je echt zoiets van, net zoals wat Bab zegt, van, dat werkt niet. Nee, dat werkt niet. Inderdaad. Mensen, als die eenmaal nee hebben gezegd, dan is het vaak moeilijk om ze over die streep te trekken, ja. En ze toch te laten bloed prikken. Dan maken we oftewel, neemt de mantelzorger met de arts contact op waarvoor bloed geprikt moet worden. Van, is het echt heel dringend nodig nu? Anders komen we een weekje later of een paar dagen later terug. Soms een ander gezicht, dat doet ook wonderen. Ja. En dan, soms lukt het een tweede keer wel. Ja. Maar maatwerk eigenlijk wat jullie leveren zo, hè? Ja. Want hoe ga je nou eigenlijk om, gewoon even technisch, hè, van oudere mensen, hè, die hebben niet dat prachtige vel wat ik nog heb, hè. Ja, dat moet je even zeggen, hè. Dat wordt toch allemaal een beetje taaier en zo, hè. Nou, taaier zal ik niet gelijk zeggen, maar het velletje kan wat dunner worden. Vaak door medicatie. Het vetweefsel kan wat onder de huid verdwijnen. En dan kan het soms wel een beetje lastiger worden om inderdaad iemand gelijk goed te prikken. Heb je dan ook verschillende naalden? Want ik heb wel eens gehoord van een vlindernaaldje. Ja, dat klopt. We hebben inderdaad de gewone naald. Dan hebben we nog een dunnere naald. Dat is ook een gewone naald, maar dan dunner. En we hebben vlindernaaldjes, ja, 2 soorten. En die gebruiken we dan vaak inderdaad voor als het wat moeilijker gaat. En, ja, want je ziet soms dat mensen het niet in de arm, maar dat ze het bijvoorbeeld bovenop de hand of bij de pols. Ja. En dat wordt dan meestal met zo'n vlindernaaldje. Dat wordt met een vlindernaaldje gedaan, ja. Soms heb je wel eens mensen die zijn geprikt. Nou, dan zit er maar toch een bloeduitstorting. Hoe kan zoiets eigenlijk? Ja, als mensen wat onrustig kunnen zijn, kan het zijn dat je met het inprikken net door de ader heen gaat en aan de zijkant door de ader heen prikt. Ja, en dan krijg je gewoon een bloeduitstorting, krijg je gewoon een blauwe plek, zeg maar. En sommige mensen zijn er heel gevoelig voor en anderen minder. En het kan altijd wel zijn inderdaad dat de blauwe plek wordt, maar als mensen inderdaad, en zeker mensen met dementie, soms wat onrustig zijn, ja, gebeurt dat wel makkelijker inderdaad. Maar ja, net zoals alle blauwe plekken gaat deze ook vanzelf weg. Wat is nou jouw sterke overredingskracht? Wat heb jij om het klaar te spelen? Van jezelf, zeg maar. Want, ik probeer altijd zo rustig mogelijk te blijven bij de mensen. Ze lief te benaderen. Maar vooral het rustig blijven. Dat is, als je al met veel bravoer binnenkomt bij mensen, dan schrikt dat gelijk een beetje af. En dan... Kun je daar ook ruim de tijd voor nemen? Of zit je in een heel strak... Ik zit wel in een strak schema, maar een strakke planning. Maar het vertaalt zich terug, denk ik. Dat moet soms wel, ja. Want anders krijg je die mensen niet geprikt en dan... Ze willen toch graag dat je alle patiënten... En daarbij de artsen willen natuurlijk de uitslagen weten. Dus wat veel belangrijker is. Maar ik zit me nou te bedenken... Dialect, dat doet natuurlijk ook heel veel. Jij hebt dat wel minder natuurlijk. Maar Yvonne... Je hebt het wel geleerd, oké. Maar daar zit ik zo te bedenken van... Ja, dat maakt ook wat uit natuurlijk. Ja. Als je op gelijkwaardige voet op die manier iemand kunt bejegenen. Ja. Als ik merk dat ze inderdaad dialect spreken... dan schakel ik ook over op dialect. Ja. Nu heb ik niet helemaal het dialect van hier. Maar het is wel Limburgs dialect. Dus dat spreekt ook wel aan, ja. Nu heb je dat op het moment dat COVID... heb jij nog extra maatregelen die je moet nemen daarvoor? Ja, ook een mondkapje, denk ik. We hebben inderdaad een heel schort. We hebben handschoenen. We hebben een spatbril. Hetzelfde, dus eigenlijk een beetje als ja. En als wij bij mensen thuiskomen waar
waar COVID heerst, dan moeten ze aangeven van tevoren, uiteraard. Die patiënten worden als laatste in de route genomen. En dan moeten we inderdaad buiten, net als we binnen zijn, een schort aandoen. Het mondkapje hebben we sowieso al op. De spatbril op, handschoenen aan. Dat hebben we ik heb verschillende tassen achter in de auto liggen waar we dat in hebben zitten. Dus waar je vuile spullen weer in moet doen. En die zak moet je ook dicht maken en met plakband dicht maken, zodat er niks meer uit kan. Oké. Ja. Het lijkt me wel extra eng voor de mensen, of valt het in de regel wel mee? Ja, we kwamen ook wel eens bij iemand, als iemand een MRSA-bacterie heeft, dat is ook zoiets waar je heel voorzichtig mee om moet gaan. Ja, dan moet je inderdaad ook helemaal in kleding. En maar die mensen zijn dat niet gewend, maar het is bedreigend. Het ziet er raar uit, inderdaad. Ja. En zeker als je met een schort en een mondkapje en een spatbril en alles aankomt, dan kan. En zeker mensen met dementie is dat natuurlijk wel ligt dat wel heel gevoelig. Nou ben je van het Vicuri, hè? Laboranten. Babs die zit echt in de dementiezorg en ook de somatiek, hè? Dus de lichamelijke problemen. Maar je bent niet zomaar op de hoogte van dementie en zo. Krijgen jullie daar scholing in? Of hoe gaat dat in zijn werk? Ja, ten eerste kom ik uit verzorging. Ik ben eigenlijk verzorgende IG. Dus ik heb met mensen met dementie gewerkt. Wat ik echt altijd het mooiste stukje vond. Somatiek was ook wel mooi, maar ik vond werken met mensen met dementie vond ik altijd wel heel uitdagend en heel erg mooi. Maar we krijgen van Vicuri we hebben een paar keer scholing gehad inderdaad van verpleegkundigen van de geriatrische afdeling die ons tekst en uitleg komen geven en onze vragen komen beantwoorden die wij hebben. Van hoe ga je met mensen met dementie om, maar ook hoe ga je met mensen die agressief zijn, hoe ga je daarmee om? Want dementie kent natuurlijk ook andere kanten. En dat kan, daar krijgen we wel scholing in, ja. Nee, duidelijk. En dus ik nog heel even te bedenken, hè, van jij komt bij Marietje en je gaat prikken. Maar dat doe je toch niet zomaar? Want je moet toch wel weten van, heb ik de juiste Marietje of was dat daar die Marietje die ik moet hebben? Hoe controleer je zoiets? Nou, we kijken eerst de formulieren die bij hen op tafel ligt. Vaak zijn ze al klaargelegd door de mantelzorger of... Dan kijk je inderdaad, er is altijd iemand bij aanwezig die weet de gegevens van de patiënt zelf. We vragen altijd, ik zeg maar, mevrouw Jansen, uw geboortedatum alsjeblieft. Ook mensen met dementie kennen vaak de geboortedatum nog wel. Weten ze dat niet, of vraag ik aan de mantelzorger van de geboortedatum, wilt u dat even zeggen alsjeblieft. Dus ik moet het wel altijd bekijken. En we vragen altijd om een ziekenhuispasje. En daar staat ook de geboortedatum en het gezicht en de naam en alles op. Ja. En patiëntennummer. Ja. Dus, hoe gaat het bij jou dan, Babs? Dan krijg je verwijzingen. Dus ik kom vaak als de woongroep me vragen. En dan krijg ik de gegevens via de verzorging. En ik kan het ook altijd opvragen bij het medisch secretariaat. Als je nou zo... tegen die problemen aanloopt, hè, van die mensen. Hoe noemen jullie dat gedrag dan? Is dat dan probleemgedrag? Of nou, die is erg irritant? Of hoe omschrijven jullie dat? Nou ja, weet je, in mijn boek, dat is misschien heel gek. Er is nooit mensen met probleemgedrag. Het gaat er uiteindelijk om hoe jij je kunt aanpassen, zodat je wel geen probleemgedrag hebt. Ja, dat is eigenlijk is het dan een beetje dat onbegrepen gedrag? Mogen we dat zo omschrijven? Ja, het onbegrepen gedrag. Oké. Want het komt toch altijd voort uit iets wat onbekend is. Iets waar ze misschien bang voor zijn. En of gewoon die dag geen zin hebben. Ik leg het misschien wel heel simpel uit. Maar zolang je alles nog weet, kun je echt wel reageren op dingen. En kijk wel uit. Want er zijn ook mensen die op de woongroepen wonen, die wel degelijk nog heel goed bij de pinken zijn, hoor. En ook nog je heel vaak kunnen uit. Oh ja, en toch
toch ook nog een herkenning hebben. Dus het is niet op een, laten we zeggen, op een kinderlijke manier met elkaar. We blijven volwassenen onder elkaar en je kijkt wat kan. En vandaag is ze misschien wel 20 en morgen is ze 6. Ja, of morgen is ze wel weer 90 jaar. Dat kan ook. Dus het kan ook wisselen. Ja. En daar speel je op in. Ja. En ik moet wel. Hartstikke leuk, of niet? Ik vind dit heel leuk. Ja, weet je, als je gewoon mensen in de praktijk behandelt, die weten waarom je komt. Het is eigenlijk heel makkelijk, vind ik dat. Een mond open en er gebeurt van alles. Ik ben er ook altijd wel heel erg trots op. Hè? Maar er zijn ook heel veel mensen die bang zijn. En als ze zich dan bij je thuis voelen, is dat een heel fijn ding. Ja. Want er is toch een soort vertrouwensrelatie die er dan... En dan dat ze, wat fijn dat ik... ik vind toch wel dat ik goed behandeld ben... en dat ik niet meer met vlinders in mijn buik hier kom. Nou, dat vind ik gewoon het mooiste compliment die ik kan krijgen. Ja. En weet je, als het dan niet lukt... dan kom ik de volgende keer wel weer een keer terug. Ja, boze mensen, daar heb je niet zoveel aan. Nee, zeker niet. Maar dat is eigenlijk wel wat we terug horen. Hè? Van dat het vooral de bejegening is. Hè? Ja. De rust uitstralen. Echt de aanwezigheid op het moment daar zijn. Voor die patiënt, voor die cliënt. Om op die manier je werk te kunnen doen. Ja. Ik denk dat we daar het mogen doen. Het is nu in ieder geval dat we zo'n beetje aan het eind gekomen zijn van deze uitzending. Hè? Ik wil Babs en Yvonne heel hartelijk danken namens ons team van het Alzheimer Café Venray. En het is misschien goed om ook de mensen thuis te laten weten dat wij op 10 mei wederom aanwezig zijn. En dan gaan we eigenlijk een beetje verder op dat gedrag. En dat thema heet dan onbegrepen gedrag, hoor Nicole? Ja. Nou, nogmaals dames, heel hartelijk dank. Nicole, ik vond het ook weer gezellig om er weer te zijn. Fijn, hè? Mensen thuis, ik zou zeggen een fijne avond en tot de volgende keer. 10 mei. Dag.